Plautdietsch.Schtrucklaunt so kalt, aber dort es hier ben so warm. Waar wel mensen hoofd, maar hebben aan. Buiten 17 graden kalt, met een wind als het 24 graden kalt, Celsius. Hebben aan, we gaan hier ben zo fan warm. Van der waren we waarschijnlijk merken, dat is van der februari 24. 2023. Hebben aan, ik wil je van der mal wat wezen, wat zou je einfacher. Weil man hastig werden wahrscheinlich merken, die haben nicht viel Zeit. Dann merken sie uns das. Nu kijk mal. Hier haben wir ein Quark, also ein Lustje met Noodlen. En dat kan je stuur eens verkijken met Mexico of vielleicht in Südamerika ergens voor. Dat naast zich is een kapper soep. En door ben erst een Lustje stetten met pulver. Dat je een koffel woede uit merken en dat je deze Noodlen doornemen, die fien merken, die doornemen. Dat kleine Lustje met dat pulver doornemen. En dan laat je dat een paar minuten zetten en hij komt je zo. Wat naast zich remen noodles. En we gaan door hier nog wat onder van te merken, plus maar zo. Eerst maar zei nog de truck voor, nog heb ik 40 in je hart, maar zo is het wel een beetje hongerd. En dan wil je nog niet slopen gaan met een laadje meer aus, dan moet je nog schwinden een beetje komt je zo van zo'n noodlen. Eerst maar weer die 24 cent sterk, nu worden je dan leren zijn. Maar dan gaan we weer zo'n lustjes als dit. En dat pulver, dat jij het voor onderbroken, dat brok je er wat mank. En we gaan nu ook wijzen wat we kan verschillend van maken. Er zijn immer, er zijn verschillende wegen waar je kan koud afladeren. Wat we gaan. En hier, check mal dat. Daar kocht ik deze werk bij MCC. Dat is wat we na een knijzen pan, een wok. Dat we zo'n de koffie bij MCC voor $2. En dan weer een beetje verkraald zijn, neem sliepstein en ik sliep dat alle uit. En dan maak ik die blank. En dan denk ik de schadelijk abheben, maar die ganz blij wordt. En dan denk ik die met schmurts uitschmurtsen. Dan helemaal uit merken. Maar dat rekenen dat je dan op hier wat rekenen. En dan helemaal wat uitschmurtsen. Nu kijk je maar waar stroom blank is. Die wel van der brokken. Dat jij nog een beetje schijn, wat zo'n pan is dit schaf. Want hier zijn de kennis, we kijken naar Tjepjes zo. En Emma, nu waar we wat schijnen merken. Ik wil van zo'n Noodlen een stuk 3 of 4 recepts merken, verschiedenste. En dan, nu hier, waar je kan zo'n Noodlen Tjepjes vom Stuur. Dat jij er nog vooraan brokken, plus einmal so merken. So. Guck die gleichen dort und nu wird ich wissen, was wir zu brocken. Okay, da wird ich wissen, was wir für das erste Rezept brocken. Hier haben wir ein Esslöffel Sojasauce, Salsa de Soja, 1 tablespoon. Hier haben wir 2 Eier, 2 eggs. Hier haben wir Salt und Pfeffer, so viel es zu fehlt. Hier haben wir von ungefähr einen halben Jalapeno. Je kan andere peppers zouden waar je brokken, maar dan laat je er de kans uit. Hier hebben we 3 10 chestnut, 3 cloves garlic. Hier hebben we dan zo'n pak Noodlen. En hier hebben we een handvol shrimp, oder camarones. En hier hebben we een beetje olive oil, aceite de olivo. So nu willen we afhangen schijnen te maken. Wo dat kijkt, da die Nudeln hier nehmen, dann kerkt wir das Stück Feuer 5 Minuten, dann sind die gut. Okay, die Nudeln haben die Feuer 5 Minuten gekerkt. Und dann nehmen wir die, dann wir die aufziehen, hier ist das so drin, dass je sein kann. Und dann wir die mit kaltem Wasser durchspeilen, dass die ab hier mit kerken. So, kriegt es dort. Und da sind die rein. Wuhu, sehr einfach. So, nu kijkt we, nu hebben we de pan op zo fijn heute. Dat we hier een klein beetje olive oil nemen. Een klein beetje butter. En dan dat we een chestnut hier nemen en onze jalapenos. Broeden we op voor about 2 minuten daar. Oh boy, dat trekt schijn. En daar wordt ik wijzen wat we dan het nächste doen. Hier vielleicht nicht mal 2 Minuten, da fängt das an. Dat de chestnut en alles is zo fijn bruin. Dan doen we de Nudeln eruit nemen. Dan gaan we dat klein beetje bruin, vielleicht een minuut of zo. Dan gaan we dat eruit nemen, dan gaan we dat even eruit maken. Oké, nu gaan we dat hier vielleicht een halve minuut en een minuut eruit gebruikt met dat chestnut en peperschoten. Dan wordt je eraf nemen en dan gaan we eruit voor het nächste. Oké, nächste. Nu gaan we de pan hier fijn uit. Da hier von ungefähr
halve lepel oder so Olive nehmen. Und dann doen we 2 geschlagene Eier nehmen. Wat kijk, en dan een beetje zout. Zoveel als je gelijken. Een beetje peper. En dan gaan we deze dat een beetje broden, maar het fijn daar gebrood is. En dan zo bij het nächste stelt. Zo, we zetten weer aan de wok, de knijzenpan waar het fijn warm. We doen een beetje olive nemen en een klein beetje butter. En dan doen we die. De camarones te nemen, maar 15, 20 Sekunden hier bij durchbroden. Dat geht schön nicht sehr lang. Ja, kijk maar. Nou wordt het wezen. Hoi, nu hebben we de shrimp hier vanuit de camarones hier about 20 minuten, 20 Sekunden durchgebrood. Dan gaan we noodlen hier nemen. Onze eier, onze gebroden eier. En moet niet bij tegen hier en check hem al dat. Alles. En dan doen we van ongeveer een halve, wat een eppelval sojasalsa nemen. Ja. Drehen we dat durch, laten we eenmaal 30 Sekunden durchbroden. En dan zijn we ruiten umgezetten. Oké, nou wat je gaan, dat je er nog een klein beetje onion greens hebben. Dat is staat. Check hem mal uit. Sehr schön. Okay, da werden wir das erste Mahlzeit mal schmecken. Dass ich immer sage, wir werden dankbar sein, Gott danken. Für was er uns alle gegeben hat. Und ich bin Gott dankbar für Jünd. Und ich danke Gott auch für anscheinend Eten war. Dass er uns von der auf das Leben geschenkt. Und nu werden wir das mal schmecken. Jetzt sind so eine Nudeln, dann ein bisschen Shrimp, so eine Camarones dabei. Ich wollte sagen, das sei ja einfach, dass sie sagen können. Merkt ihr doch? Nu wordt het nächste Rezept merken. Oh, weil das schmeckt sein. Okay, für das nächste Rezept. Wo ik in wezen wat voor maand doen en dat is gleich nee, want je wat anders gaan die wat anders maakt. Hier hebben we een kleine kampje vol seppeljuk, onion greens. Hier hebben we een halve jalapeno fijn gesneden. Hier hebben we 3 10 chestnut, 3 cloves garlic, sehr fijn gesneden. Hier hebben we een halve wiener abgeschneden, dat je zeggen kan, dat is de andere halve. Zo'n pancito. En hier hebben we wat van Kubasa oder Kielbasa, dat is een beetje een Polish Wurst, met een beetje chorizo. Die kan je Rindswurst, Brocken, Chimex, wat immer je dan haben. Hier hebben we 2 Eier. En door hebben we dan waar een Lusch van de Noodlen. Hier hebben we Salz en Peper, zoveel als te veel. En hier hebben we nog een bakkeltje aan, die we 2 snijden. So nu werden we afhangen. En zoals ik zei, dat is gleich nee, want je is wat anders aan, wat je normaal krijgt, dan doe je dat. Nu warmen we de pondjes op. En hier hebben we 2 geschlagene eier, waar we een beetje peper en zout maken, zoveel als we dan gleich. Ja, nu wanneer de pondjes uit is, dan werden we eier broeden. We laten de pondjes uit, dat ik het fijn. Waar we hier een klein beetje olive oil nemen. En dan doen we de eier hier nemen, dan werden we die broeden. Dat is fijn goed zijn. Wauw. Die hebben de pan wel zo fijn uit. Dan doen we de wieners een beetje nemen en de chorizo. Wat dat piepestje bruin broden en dan van verder waait. Goed, dan hebben we hem kerken. Waar we de noedelen kerken voor 4, 5 minuten en dan zijn die goed. Oké, het nächste wat we doen is dan doen we dat chestnutje nemen, dat garlic. En een halve jalapeno. En dat hier voor een minuut. Beetje durchbroden, een beetje olive oil nemen. Dan het nächste wat we de bakkelzaan hier nemen. En dan van door weer af. En nu hebben we dat chestnut en de peperschoten door van ongeveer een minuut durchgebroed. Dan we hier een bakkelzaan nemen. Dan helemaal steken een halve minuut. En dan doen we de water bij uit. Oké, nu hebben we dat hier van ongeveer een halve minuut.
dergelijke brood wordt een klein beetje goed aan, vielleicht von ungefähr een halve kop oder so. Da wir die Nudeln daneben, was wir haben vorher gekauft, wo wir das einmal bei dem Kerken bringen, wo wir das ewig daneben und dann erst das reiten und das eten. Okay, nu haben wir hier von ungefähr eine Minute, also der hier gekauft. Hier haben wir die Eier, was wir schon vorher Brot. Das machen, dann die Wieners, die Panchitos und die Wurst, die Chorizo daneben. Und noch einmal eine Minute, so durchbraten und dann das Greens, die Onion Greens dann ab, die Sippeljuk und dann schauen wir umkassieren. So, kijk mal. Nu habe das so fein durchgebrot. Nu, so wir hier noch ein bisschen das Sippeljuk ewa, du hast es da, kijk mal. Papa. Nu wel we unkas eten. Nu kijk mal. Dat zit een schijnsmaken en dat is een schijnsmaken. En wanneer je leven die wel een vlees een beetje sojasaus even die dat, en wanneer niet dan die kraks is dat smaakt zeer schijn. Ik heb je proeven dat ook. En nu zou we een extra sap dat we er morgen doen. Dankzij en ik heb je gelijk dat. Okay, da will ich mal wissen, was für das nächste Brocken, für das nächste Rezept. Hier haben wir, was wir nennen Sojasauce, Salsa de Soja. Und hier haben wir, was wir nennen Salsa de Ostiones, oder das nennt sich Oyster Sauce. Ich will Ihnen noch ein Bild nachschicken, weil das hangeht, wenn nicht, dann lut ihr das aus. Hier haben wir, was Pilzje, Mushrooms. Hier haben wir was Carrots, Galmeeren. Hier haben wir ein bisschen was sie nennen grüne Sippeln oder Green Onions, Sippeljuk. Hier haben wir eine Sippel. Und hier haben wir was wir nennen Celery. Auf Spanisch wollen sie das Apio nennen. Und hier haben wir was wir nennen Wutaneten, so Water Chestnuts. Das sind so eine witte, feine Kollegjes, die sind ein bisschen körnig. Die schmecken sehr schön, wenn der mag das, wenn nicht, dann lut je toch. Ich war da noch ein Bild von ihm, dann lut er dort noch stahlen, das kann von dich bei sein. Und hier haben wir dann die Peperschottenfamilie. Hier haben wir Trinkje, ein Stinkje und hier ist Peitertje. Das ist ein Bell Pepper und Jela, ein Chile Morron und ein Roda. Und hier ist dann die Jalapeno. Und hier haben wir dann noch ein bisschen Backfleisch. Wir wollen von jou Hühnerfleisch oder Rindfleisch machen. Hier haben wir ein Flank Steaks, das ist danach, die kann ergens ein bisschen Rindfleisch brocken, bloß an der eine Schell weggeschnitten. Hier haben wir auch noch so eine Nudeln, was wir wollen kochen. Und hier haben wir noch zwei Teen Chesnick, 2 cloves garlic. So, und das Sauce für das wollen wir lauter merken, ich will das wissen. So, nu wollen wir das alle fein schneiden und dann von da wieder. Wat je nou weiter nog moet wel met verschnieden, met verduwen, oder met stroom zit, dan neem je de Jalmeer, de carrot, dan deed je zo schroets verschnieden. Kijk dan wel, dan geeft dat zo'n lenkeltje collage. Dan krijg je dat met dit apio, met dit, dat je krijgt zo, dat je dat met zo lenkelig verschnieden. Ja, wat zijn dat bloß verduwen, dat is zo leicht, dat je met stroom lopen en dan krijg je worden met de andere ook al. Ja, nu wil ik bloß wissen, nu haben wir uns das alle drei geschnitten. Und nu werden wir das Fleisch verschneiden und dann werden wir heute merken, dass wir das alle broden. Check mal dort. Sehr fein. Okay, diesen Fleischsteak, den haben wir bitte Stelzchen an 23 Grad kalt. Nu ist ein bisschen stief. Und dann tun wir ein bisschen stark schroets. Und dann vielleicht 8 Zoll dicke Stremeltjes schneiden. Lekker stark, check mal. Sehr fein. Und die kann sich, ich sage, so ein Rindfleisch brocken als je will. Moet je er plus aan den streampje schnippen, krijg je stark. Woehoe! Dan bauen wir ein bisschen schluckwertig sein. Okay, dann wollt ihr wissen, was wir brauchen für das Sauce merken für uns Knäusenbruden. Die kann ihr dort vor dir Stir-Fry Sauce schreiben. Ich will Ihnen dort ein Bild wiesen.
Oder je kann je das selbst machen. Von der wollt das selbst machen, wegen einer Carrot hier alle tüs. Hier haben wir 2 Eetlepel Sojasauce, 2 tablespoons Sojasauce, Salsa de Soja. Hier haben wir 2 Eetlepel Oyster Sauce. Op Spanisch nennt sich das Salsa de Ostras. Weil am Stuhlkeiten kein Geld war nicht, dann da je bloß Sojasauce brauchen. Das schafft auch. Und hier haben wir 2 Eetlepel witter Zucker. Wenn je dort vielleicht auf eins bleiben, das zur Seite, dann da je ein bisschen weniger Zucker machen. Aber das ist, was das Rezept verlangt hat. Und hier haben wir ein halbes Köffel Water. So, nu wordt het al toeperiert en dan hier waar we die brood en schrijt gaan, dat de mank wel, dan worden we door nog mank als dat veel dat. Ik heb het recept dubbel ingericht. Zo, waar we die hele brood, dat is ook goed. Oké, eerst doen we dat water hier nemen. En dat sojasaus. Dat suiker. Dan hier hebben we dat oystersaus, dat is een beetje dikker. Dat doe je met een reine vinger een beetje uitstrekken. Oh, patjo. Dan doe je dat zuiverven hier. En dat je dat taak verspreid naar de vloer en in de Daar hier, wat de suiker ook ons verderft is. En dan, als dat eruit, en dan worden we het even goed broden. Heb je wel wat schwienerie gemerkt over dat? Wat je aan de kerkje opbrengen. Ja. Oké, de noodlen hebben we nu gekerkt. Nu gaan we dat vlees broden. Oké, nu hebben we de pan hier uit, waar we hier een klein beetje olie nemen. Dan we dat rindvlees nemen. En een klein beetje zout en peper doormaken. Dat wil het dan blijven. Straks de start naar waar we dat goed broden. En dat hier maar een paar minuten en dan stop goed. En dan moet het er nog huur gaan en heet. Oké, nu hebben we de pan hier wat van heet. En dan doen we het heinenvlees. We dat hier goed broden. En dat is wat een grijns. En weet je, we hebben nog alle soorten andere vlees even gehouden. Hier hebben we nog spaak, die worden ook geen rijstbroden. En hier hebben we nog wars en pancitas, wieners, Polish sausages. Die worden ook alle goed broden. Nou worden het allemaal dat grijns, mankbroden. En daar waar we schijnen onkas aan. Oh, nu kijk je maar, nu hebben we dat spaak, dat bacon hier. Zo fijn rijst. Nu worden we het hier uitnemen, dan wordt het even ja. Oké, nu brood we de wars, de pancitas, de andere wars. Dan check hem af. Woehoe! Wat je bij dit leren kennen, dat je met 3 schabelen in de pan en dan ga je buiten am hoofd en deze staat liggen, dat een beetje amereren, dan brok je die heel amereren. Dat is helemaal zo staat. Weet je dan helemaal wie, nu lijkt het aan deze goa. Kijk. Ho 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 ho. Dit kan een beetje schijn. Loop je weet maar je in dit wat je leert gaan. Maar dan vielleicht weet je al wat het maakt. Oké, nu hebben we de pan hier wat zeer fijn heet. We dat chestnut, dat garlic hier nemen. En onze jalapenos. We hier van ongeveer een minuut uitkijken. Klein beetje vat nemen. We hebben hier avocado, aguacate, oil. Ongeveer een minuut. Nou wat je weten wat gedaan wel. Next doen we de zeppelen de mank. Dat die het langer de kaken. Dat straks de stop. Zo deze van een minuut er 2 kaken. Next doen we de pilsje. Wow, die doen we mank. Pilsje is de meeste smoother. Wow, die hier met bergbrood of het $100 uitkomt. Maar die gaan een beetje smak verloot, like 1 minuut, 2 minuten en dan gaan we dat even weer maken. En wat moet zijn dat je een paar oil maakt, beetje olive oil of whatever smuts je dan hangt. Kijk maar daar, hangt aan zeer stroomt te lopen en dat recht ook zo schijn.
Weil dat is de fan verstoon, dan checkt man deze staat. Oh. Dat gaat, was zei je schijn. Nächste dag, de jalmeer in de maand. En daarom zal dit andere grijns een beetje. Kijk zo. En deze peperschoten dort, die het niet lang wat dik was en die waren aan het laatste. Nicht, dat ik wel afwezen, maar wanneer ik wel verstaan, dan wil je mij verstaan. Dan check maar. En dan moet je hier wel de meeste dag hier wel bloos al zeggen, schijn het amerieren. Oké, wat we dan worden, hier 2-3 minuten houden. Dat hebben we al daar gekeken, nu hebben we de peperschoten gemaakt, die schillen maar rond. Zoals het staat. En dan doen we hier nog de woed aan eten maken. De water chestnuts. Krijg ze staat. Een beetje wat. En dan willen we hier van ongeveer een halve kuffel zo woed aan eten. En dan willen we de hart met opdraaien en dan willen we het eenmaal opkeren. En dan zijn we uit voor het even hier. Check hem op. Wordt helemaal een beetje aandraait. Papa! Papa! En dan wordt een beetje een groep dagschreeuwen van ongeveer 1 minuut. En dan zijn we uit voor het even doen aan. En dan, wat je wel, dan doe je een beetje smaken. En wat moet zijn, dan doe je een klein beetje zout maken. En peper krijgt je veel gelijk, want een klein beetje zout met peperen. Dan doe je een beetje meer peper maken. Krijgt ze stop en dan check hem op. Wat leuk je wanneer ik te doen heb. Ik zet niet plus raam, ik leer me hier eens wat. Oké, want hier sluit er dat van ongeveer half voor. Dan doe je de spaak eraan. Spaak smaakt je alle wensen. Hier hebben we rindvlees en heinenvlees. Dan we dat eraan. Papa. Morakja. En hier hebben we een beetje wieners, panchitos en een beetje onder het vlees. En nu check je maar, nu wil je maar wat wijzen wat papa hier wat je werk even gedaan heeft. Du check je maar. Nu wordt het een beetje tegenbroden van een stuk 2-3 minuten. En wat leuk je dan? Daar wel wie onkasseren. Oké, nu check je maar. Hier hebben we nu 2 pakken Noodlen je brood. Ik weet niet, is 1 pak, maar we hebben 2 pakken je brood. We hebben hier een beetje grote zeed. Check hem maar. En we gaan nu wel dat hier een beetje brood. En we worden met de lepels maken hier met zo, als met de dijkstamp, maar ik weet niet weten, maar is wat alle van deze gekneed zijn en dan wordt dat saus te maken. Oké, nu kijk hem op, nu hebben we dat hier zo. Zo ja. Zo ja, van deze gekneed met de noodlen en alles. En hier hebben we dat schijne saus. Die worden van ongeveer de helft neergegeten. En dan hebben we dat daar gereden en dan moeten we het uit. We hier een beetje deel gaan neergereden. Dan hebben we dat saus de oorlog maken. Check hem maar daar. Nu wordt het hier voor 1 minuut zo daar gereden. En dan willen we opdassen. Check hem maar. Papa. En wat je niet noodlen leggen, wat je wordt, dan doe je dat met rijst. Maar van jou, deze werk weer dat met noodlen. Nu check hem. Oké, weer wel de koon, weer niet wel, die broek dat niet, maar ik wil hier nog een paar eierbroden van mijn onkels. Zeer schijn. Wat je nog als we een paar weken terug in de butter reden met al zo'n spijtje de mank. Nu hebben we hier een broodje een half gesneden. We hebben ons dat van ruischen. En dat hebben we dan toegesteld eten. Compound butter.
nu wir uns mit so einem Brotjes räuschen da, mit das Butter erboven. Und da wollen wir uns sehen. Wow, da kijkt mal nu onze gesnackt Butter. 2 weken zijn eruit voor ons. En voor die wordt er nog gebroken eier maakt wel. Daar worden je gebroken eier ook nog maakt. Als we hier dat niet leggen, dan loopt je dat uit. Nu kijkt hem al. Nu zijn we eruit om gezien. Dan nu kijkt hem al, hier hebben we dat geruischte gesnackt brood. En hier hebben we dan als onkas, waar we nog allebei een klein beetje zo'n sippeluk hebben, zo'n onion greens. Daar, kijk hem al. Wat leuk je. Nu willen we onkas eten. Nou ja dan. Dan willen we hier van der onkas eten. We hebben van der Säure geschauft. We hebben hier den Hafkons aufgeschraubt met alle Schneivoet geschoben. Wat we hebben. Ik wil wel zeggen waar we dankbaar zijn. Ik ben God dankbaar voor het eten. Ik ben God dankbaar voor jullie. En ik weet, er zijn mensen die hebben gevraagd en gezegd, sagst du nicht ein Gebet für ein Eten oder nur Eten? Weet je, Gott, den ist dann wanneer ja, wir danken oder beten doen, zolang wir dankbaar zijn. En we gaan, ik ben zeer, zeer dankbaar voor het eten. Ik ben God dankbaar voor jullie alle. Ik ben dankbaar dat ik leven doe. En ik ben dankbaar dat voor God zijn genoten, God zijn zegen en God zijn lief. Zo werden we de lief andere mensen bewijzen. Zo dankzij en nu werden we eten. Woehoe! Het eerste waar we dat kleine bolletje, we hadden nu een paar grote bolletjes gekocht en dit. Maar daar maar gaan. Wow, dit is een beetje smaken. Wow, dit is je maar zeer schijnig. Dit hebben we hier. Okay, perfect. Zeer schijn. En zoals je zien kan, we hebben hier van der al gemerkt met noodlen. En nu willen we dat maar smaken. Ik leg zeer noodlen. En voor die mensen wat de noodlen leggen, dus we kennen het Štrucklaunt Guisos oder was immer je wil. Maar dit, ik leg er wat zeer schijn smaken. Dan dit geruischte twebber met dat butter erboven, wat ik je laatst gewezen had. Papa. Ik zoek je meer dat ook. Maar God te zeggen. En een dag op eenmaal. En van verre waai.